Trainer Marco van Basten, u heeft deze week bekendgemaakt dat u Sportclub Heerenveen aan het einde van dit seizoen gaat verlaten. Kunt u die keuze uitleggen? Nou ja, dat is niet zo heel makkelijk. Het heeft wel met gevoel te maken. Dat hebben we ook naar buiten gebracht. En ja, mijn gevoel zei me duidelijk dat ik niet wilde verlengen, want dat is uiteindelijk de vraag. En daarin spelen wel heel veel dingen, maar ja, inhoudelijk wil ik daar ook niet echt op ingaan. Feit is dat ik niet doorga. En dat was uiteindelijk wat er nu speelde. Heerenveen wilde weten of eventueel wel dan niet door zouden willen gaan. Nou, ik heb gezegd van niet. En ja, inhoudelijk heb ik daar geen behoefte om dat allemaal uit te gaan leggen. Maar het is gewoon zo dat ik het goede gevoel niet had. En dat wil niet zeggen dat ik hier met plezier werk en ook nog blijf werken tot het einde van het seizoen. Maar dat we alleen volgend jaar niet verder gaan. Wat is dan dat goede gevoel? Want dat klinkt een beetje abstract. Wat verklaart dat het goede gevoel niet goed is? Nou ja, er zijn heel veel dingen en wat ik al zei, daar ga ik verder niet op in. Maar als je het bij elkaar optelt, dan vind ik het genoeg geweest. Wat ik al zei, ik heb nog wel de wil en de bedoeling om het jaar op een goede manier af te maken. Alleen, ik heb aangegeven dat ik niet doorga. En nou goed, dat is bij deze duidelijk gemaakt. En voor de rest vind ik dat er genoeg over gezegd is wat mij betreft. En moeten we ons focussen op hetgene wat er nu in de komende maanden bij ons staat te wachten. En dat wil ik met de jongens zo goed mogelijk afmaken. Heeft het misschien ook iets te maken met de nieuwe directie die hier aangesteld is en de adviserende rol van Fop en Riemer van der Velde? Alles speelt een beetje een rol en in zijn totaliteit komt het neer dat mijn gevoel me zegt dat ik niet van plan ben om te verlengen. En nou ja, dat is nu wat ik ook nu aan jou duidelijk heb uitgelegd. Dus ik verwacht nu dat het tijd is om over iets anders door te gaan. Ja. Nou ja, nee, u zegt duidelijk, maar echt duidelijk is het natuurlijk nog niet. Nee, maar genoeg om te weten wat ik beslist heb. En we kunnen nu doorgaan op wat er morgen op ons staat te wachten. En dat is ADO Den Haag. Is het dan zo erg, de argumenten die u heeft om niet te verlengen? Want ik bedoel, ja, anders zou ik zeggen van ik vertel dat gewoon. Nou, ik heb net al gezegd van het is voldoende. Dus nu graag een vraag over ADO Den Haag. Want daar gaat het in principe nu om. Ja, dat snap ik. Maar u vindt niet dat u richting de supporters en die club, mensen hier bij de club, spelers... Ik heb het duidelijk aangegeven, zo goed als ik kwaad als ik kan, gezegd wat, het hoe en waarom het zit. En nu is het, vind ik, tijd om over ADO te praten. Want dat is belangrijk zat. Ja, maar vindt u het dan niet vervelend dat mensen nu zelf gaan inleggen? Dat het voldoende is wat ik heb gezegd. Ja. Dus een andere vraag, want anders gaan we met een ander interview verder. Dan de wedstrijd tegen ADO Den Haag. Anthony Leurling, gaat hij eigenlijk spelen? Nou ja, zoals je weet geef ik nooit van tevoren de opstelling. Ja, soms wel. Dus dat doe ik ook niet bij deze. Maar ja, de kans is groot dat hij speelt. Maar het is niet zeker. Dat hou ik voor morgen. Maar ik ben blij dat hij in ieder geval er is. Dat ik de mogelijkheid heb om hem erin te zetten. Ja. Wat vindt u ervan dat Jannik Wildschut verhuurd is? Nou ja, wij hebben voorin en ook met de komst met Leurling hebben wij een grote hoeveelheid aanvallers. Dus op zich valt het wel te begrijpen. Want er kunnen er maar 3 spelen. We spelen geen Europees voetbal meer. En nou ja, het was wringen aan de voorkant. Dus hij heeft daar ook zelf op aangedrongen. En nou ja, we konden daar wel begrip op voor vinden. Ja. Het is niet zo dat u dan spelers tekort komt voorin? Nee. Klopt het dat hij niet gaat spelen voor ADO Den Haag komende zaterdag tegen Heerenveen? Nou, ik weet niet beter dat hij geblesseerd is. Dus ook al zou hij willen, dan kan hij niet spelen. Zo'n wedstrijd tegen ADO Den Haag, de wedstrijd naar Cambuur. Is er dan wel een soort van revanchegevoel nou bij u of bij de groep? Nou, kijk, we hebben nu 2 wedstrijden dit jaar gespeeld. Thuis tegen Roda gelijk en uit verloren van Cambuur. Dat is niet goed. Dus wij zullen er alles aan moeten doen om morgen een goed resultaat eruit te slepen. Het is belangrijk voor ons, belangrijk voor zeg maar de spelers en ook de supporters. Want de nederlaag tegen Cambuur was toch een hele pijnlijke. Dus er zal sowieso een reactie moeten komen. Ja. Heeft u er ook spijt van de keus om Kenneth Otiba niet op te stellen? Of zegt u van nee en die speelt morgen ook niet? Nou ja, we overleggen gezamenlijk steeds wat wij denken wat het beste is voor elke wedstrijd. En voor morgen zitten we daar ook weer met elkaar aan tafel. En
zullen wij op onze manier daar een zo goed mogelijke keuze in maken. En ja, dat gaat elke week verder. Ja. Tot slot nog één vraag. Ik vind dat ik hem toch moet stellen. U heeft ervoor gekozen om niet de spelersgroep en de club zelf in te lichten, maar dat te doen via uw manager Perry Overheem. Van waar die keus? Ik weet niet precies hoe jij dit ziet. Wanneer is wat... Ik heb begrepen dat Hans Vonk, zo heeft hij dat zelf verteld, gebeld is door uw manager. En dat Hans Vonk vervolgens tijdens de lunch de spelers zelf heeft ingelicht. Ja. Ik zou zeggen, als ik bij mijn baas wegga, dan bel ik zelf. Nou ja, zo is het gegaan. En ik heb het een dag later persoonlijk aan de spelers ook gemeld. Dus de volgorde vind ik nou niet zo heel belangrijk in deze. Nee, vindt u niet raar? Ik vind het niet raar, nee. Dank u wel.